Ik ben John Peters. Vandaag was een frische video. Mij heeft het niet vrij dat ik deze video nog kon maken. En zo vandaag wil ik mal vertellen wat vandaag een beetje anders zijn als dat. Ik wil van de video vertellen van waar het is gekomen dat ik deze video's gemaakt. Dat zijn nu nog dichtbij een jaar wat ik deze video's heb omvangen te maken. Ik heb nu een jaar met deze video's maken te doen gehad. Met deze video zijn dat 50 stuk wat ik op YouTube boven heb. Dat zijn niet alles video's, maar dat zijn, je weet het van dat zeugnis wat ik van andere mensen heb, wat mij hebben geschickt in de stad. So, dat zijn 50 stuk. En ik ben excited, weil ik ben zo weit gekomen. Ik weet nog, ik wil een klein vertellen van wanneer ik de eerste video daar maken. God heeft mir dat al een hart gelegd, ik wil een video maken. En aber mir scheint das schwierig, ich weiß nicht, wie ich das graag wil doen. En dan op een dag dan weer ik bij de arbeid. En dan klapte Jes mir aan, ik wil een video maken. En ik heb niet meer gedacht wat ik wil maken, maar oké, ik maak de camera aan. En dan maak ik dubbels een video, een korte video maak ik doen. En wo ik reden daarvan dat we zullen God vertrouwen en dat we zullen ons aan God vasthouden. En zo, en dan, ik wist niet meer wat ik had doen. Ik had een video gemaakt en dan kwam het zo weit dat ik den wil op, wat ik den wil reachen. Dat ik den wil in YouTube nemen, oder sommige mensen in chatten. En dan speelt zich dat zo, dan vangt de vriend aan om mee te schaffen. En wil gaan, ik zal dat niet reachen, want ik geloof, de vriend kan het zijn, er wordt something passeren, er wordt goud passeren. En zo, ik struggle er nog zo met de video wegzetten. En dan opeens had ik me zo weit, ik had nog een stuk vorig, opeens had ik me zo weit gekregen, dan checkte ik de video weg. En ik dacht zo, dat wordt bloos vielleicht niet aanhouden, ik wil den aflassen. En dan opeens zag ik dat den hadden al niet zoveel mensen gekeken, gewatcht. En dan surprise ik me en toen vangt het dan aan. De hele jaar is weer bij mij en hij helpt me, omdat ik dat kan dan doen, den omvang te maken. En zo dat is niet allemaal leicht geweest, deze video's te maken. Ik heb verschillende dingen beleefd. Verder zijn druk geweest en ik heb ik weet eenmaal wat ik de video maken, dan dacht ik had het alles fertig en dan heb ik vergeten de camera aan te maken. Ik had alles opgemerkt en mir alles teruggesteld wat ik allemaal uitgebroken had. En dan, wanneer je spreekt over het vertalen hier en zo, dan bar ik aan, ik had de camera niet aangemerkt. Nach het andere mal dan kwam er een vlee, verschillende dingen wat einem dat verboden dein. En ik heb vaak gezien waar de vriend heeft probeerd om dingen toe te doen, dat einer du zal vielleicht some andere Gedanken kriegen, oder dat einer dat versteht worden, wat dat niet wordt gedaan worden. En zo, die vrouw is vielleicht wem wat ik deze video's maken. En ik wil hier kort met vertellen. Ik noem Jezus aan en dan schafft de hele Jezus aan mij en zegt te mij, wat wordt zoveel mensen wat in diesem leven doen, zoveel mensen wat niet erraden kan, zoveel mensen wat in zinnen leven doen, wat ganz op de verdammnis nu gaan. Dat helpt wat God is te brengen. En ik kreeg dat over deze zwaar wat ik zal omvangen deze video's te maken. En wurde God te mij zeggen dat ik heb de radung klaar gekregen, ik heb over het leven gekregen en ik zal dat niet plus voor mij houden, ik zal dat wiederbrengen. En dat is wat ik dat doe. En ik heb al een grote zegen door aangehad, wat ik dit ga doen. Ik heb in mijn persoonlijke leven, ik heb zeer geestelijk wiederwachsen. Ik heb veel ervaringen dat ik dit al kan merken. En sozusagen veel dingen, troubles, verschillende dingen, wat ik heb in een stich gaan door dit. Waar ik me heb daar
in Gott zijn woorden aangeloten en meer studeert en wo ik meer kan uitbrengen. En ik wil hier kort zeggen, mij fehlt ook die ondersteuning, dat die für mich beten deed. Aber wenn du diesen Video nu sein deed, wat du was für mich beten, dat ik kon wirklich dort, wo Gott für mich will, dat ik kon dort für den Tag bringen, dat ik dort kon hier dat de Heilige Geest mij wat weer aangeven, dat ik wat kan de rechte weer reden. En dat wat mensen onscheren en dat waar mensen een getraag krijgen en dat de mensen worden veranderd worden, dat de Halladia wat worden en Himmelfaller wat worden. En zo, ik vind wirklich, dat die worden, wie immer das sein dat die worden beten für mich. Ik heb me entschieden, ik wil deze arbeid weer doen, ik wil nog weer deze video's maken. Heel bedankt zijn voor beten voor mij. Dan weet ik nog tegen laatst, ik wil nog den laatste punt hier en zo. Dus daar is deze tijd waar ik deze video's gemerkt heb, waar ik verder zijn, ook door zware tijden gegaan, waar ik immer weer heb kunnen zijn, God heeft bij mij geweest. Verder wanneer ik me niet voll nu video's merken, verder wanneer ik niet voll nu wat zei. God heeft weer bij mij en hij heeft mij kracht, dat ik kan opstaan en dat ik kan moed krijgen om deze video's merken. En mij heeft er plus een vrede, die hebben gebed voor mij, dat ik kan standhaft blijven en dat ik kan deze video's merken. So God is immer bij mij geweest. Verder als het meest tijd dat ik wil een video reachen en ik hoor aber nog niets rein. En God moet een deel op, heeft nog immer een deel opgemerkt voor mij. Wo het een tijd geven dat ik kan frisch een video maken om reachen. Dat is niet immer leicht geweest. Er zijn verschiedenste dingen opgekomen. Aber ik kan immer weer zijn, wo God bij mij is. En so, ik merk die op moed. Geef niet op. Want iemand denkt omvouwen dat Gott wordt du zijn en Gott hij wordt die helpen. Hij wordt bij die zijn en hij wordt die helpen dat die kost dit durchführen. So, vielen Dank schön für diesen Video durchgehen. Ich hoffe, das ist ein Segen gewesen für dich. Ich hoffe, ich kann noch lange diese Arbeit tun. Mir ist es schön, mir ist das ein großer Segen, dass ich das kann tun. Und vielen Dank schön und ich wünsche dir einen schönen Tag wieder mit Jesus.